Nou, hallo Don. Gaat ik me eerst even voorstellen hoor. Ik ben Tjaan. Ja, kom uit de grote stad. Bent altijd druk in de weer geweest natuurlijk ook, hè. Ja, in de horeca altijd gewerkt ook, hè. Ja, nog steeds ook, hoor. Ik heb altijd goed aan de bak gezeten, hoor. Houd zeggen zij hoor, in de horeca. Altijd. Maar ja, het is gelukkig gewoon niet meer. Nee, dat kwam door dat ik net gescheiden ben ook, hè. Ik ben net gescheiden van mijn man Daan. Ja, dat klonk altijd wel lekker, hè. Ja, Daan en Jean van de Bierkraal, zei ze dan. Ja, dat zeiden ze dan natuurlijk ook, hè. Nee, het was altijd hommeles met Daan, joh. Nee, altijd kwaai, altijd zomaar op de tandjes getrop. Altijd zelf de beste klant. Hartstikke dik en rond als een olifant. En zo lui als op al. Ja, echt waar, zo lui als op al. Ik zal je dan een anekdote vandaag vertellen. Ja, nou, dat was toen hij de pet hem een keer afwaaide. Dan wachtte hij net zo lang tot de wind gedraaid was en dat hij die pet weer terugnam. Nou, weet je wel hoe lui die dan was. Nee, joh, ik zeg het je, ik ben krank, Johan, van die vent. Dus ik dacht, als ik nog wat aan mijn eindje levensgeluk zal genieten, dan moet ik die Daan laten schieten. Ja, nou, dus zodoende kom ik naar Friesland. Ja, nee, niet alleenig hoor. Nee, ik ben met mijn grote zus Gerda. Kijk, die kan niet alleenig wezen, hè. Daar pas ik al jaren op. Ja, ik ben al jaren de oppas van Gerda natuurlijk ook. Ja, die schat, joh. Heb alles zwaar, zo benauwd altijd, hè. Altijd zo benauwd, joh. Ja, ze heeft zwaar POCB, heb zij. Daar moet altijd op gepast worden natuurlijk. Kijk, en nou wonen wij al een tijdje in Pajazens. Ja, Pajazens hier in Friesland. En dat is vlakbij Liussens. Ja, je gelooft die plaatsnamen hier niet, hoor. Moddergat, Genum, Gunnum, Juslum. Maar wij huurden dan een huisje vlakbij de Zeedijk in Pajazens. Samen met mijn zusje. Kijk, daar ben ik mantelzorger voor, hè. Nou, niet dat ik op de mantel pas of zo. Ja, dat doe ik ook wel. Maar zo heet dat, hè. Omdat zij dan zwaar POCB heeft, moet ik erop passen en dan ben ik dan de mantelzorger. Zo noemen ze dat. Ja, nou, dan goed. En nou zal ik dus in Friesland aan de bak. In de horeca. Ik denk, ga ik er mooi in de horeca werken. Gaan die Rutte en die jongen maar de boel sluiten natuurlijk ook, hè. Ja, nou, dan word je hartstikke goed. Daar word je niet goed van. Dus de huur moet wel betaald worden. Dus als er iemand een baantje hebt voor tante Sjaan. Wie weet een baan voor tante Sjaan, hè. Ja, je kunt het altijd proberen natuurlijk ook, hè. Ja, doet mij een berichtje en wie weet word ik je hulp ergens of zo ook, hè. Ja, het is wel een geintje, hoor. Maar je zou je nooit weten natuurlijk ook, hè. Ja, nou zo moet je toch een beetje doormodderen. Ja. Nou, wat... Oh, kijk, dan vergeet ik de tijd weer, hè. Staat die Gerda onder het douche te blauwbekken. Dan moet ik heen, ik moet ze afdrogen. Hey, see you!